Onderwijs en ondernemerschap moeten samengetrokken worden in het nieuwe beleid. Dit zei Sjan Binda gisteren na zijn beëdiging tot parlementariër. Hij zegt dat het nu hoog tijd is dat het onderwijs afgestemd wordt op de behoeften van de ondernemers. Suriname heeft een jonge bevolking en daarom is het belangrijk om de jeugd te prikkelen om te ondernemen. Maar Binda zal zich ook sterk maken voor andere zaken. Het mag niet meer zo zijn. Ik wil niet het woord drop-out gebruiken, omdat ik vind dat niemand een drop-out is. Ieder mens heeft zijn eigen kwaliteiten en we moeten dat gaan uitbuiten. We moeten de mensen de plaats geven in de samenleving met vakscholing, etc. Dat ze allemaal een bijdrage kunnen leveren. Ik zal me vast sterk maken om wat betreft de inkomenszijde van het land. Ik noem met name productie, om de productie weer op gang te brengen. En natuurlijk als verdiencapaciteit omhoog te brengen. En het tweede is natuurlijk, dat is bijkomstig, is de corruptie, hè? Aanpakken. En natuurlijk ook in feite uitbannen. Wat je nooit gaat lukken in zijn geheel, maar ik denk als de mensen samenwerken en we kunnen dat bereiken, dan kunnen we Suriname naar grotere hoogtes brengen. We spraken ook met NDP-parlementariër André Misikaba. Hij zegt dat hij deze verkiezingsuitslag niet had verwacht. Hij is de teleurstelling echter al te boven en gaat nu kritisch het beleid van de nieuwe regering volgen. In elk geval, ik heb gezegd, we gaan voor status quo minimaal. Er was zelfs een tijd waar ik dacht dat we boven de 30 zouden kunnen uitstijgen. Na centrale bank, koersontwikkeling en zo, hebben we gezegd minimaal 26. Maar wij hielden rekening ermee dat, gelet op de drie laatste maanden en alles wat gebeurd is, dat je zou kunnen terugvallen, maar niet onder de 21. Ja, dus als je gaat naar 16, dan is het natuurlijk een shock. Maar goed, we zijn die fase al voorbij. Volk heeft gesproken. We hebben onszelf geplaatst in die nieuwe rol en we gaan dat doen. Dat was NDP-parlementariër André Misikaba. We spraken hem gisteren na zijn beëdiging en toelating als lid van het nieuwe parlement.